We gaven zoek met bode eens aan een zwerfmeneer. Toen afscheid werd genomen, dacht ik, die zie ik niet meer. Maar 10 jaar later reden we langs een huis in het groen. Wie roept en wenkt ons beiden, die bedelman van toen. Hij vroeg ons in zijn villa, het was een reuze chic. Omdat hij nu de baas was van een eigen soepfabriek. Het is in de wereld zo gelegen, ik kom de ander tegen, net als je denkt, zie hem nooit meer. Wie staat er dan op een rempeltje, dan toch weer op je drempeltje, juist ja. Kijk maar, dat dametje, dat kind of die meneer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Vertel al hier hoe ik snel een vriendje heb verspeeld. Het was Snuitje, weet je nog wel, die altijd parels steelt. Hij brak door alle ramen, kwam in een villa uit. Daar zat een lieve dame, bepal naast de parelbuit. Snuit woont nu in dat prachthuis, ik snap daarvan geen fluit. Ze vond hem mooi, die snuitmuis, er is nou Snuitjes bruid. Het is in de wereld zo gelegen, de een die op de ander tegen, net als je denkt, zie hem nooit meer. Wie staat er dan een rempeltje, dat toch weer op je drempeltje, juist ja. Kijk maar, dat dametje, dat kind of die meneer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Ik reisde door de bossen, daar zat een leeuwtje klem. Bij omgevallen rotsen, ik hielp en ik redde hem. Ik zat vele jaren later in een circus bij het publiek. Toen brak een leeuw de tralies, dat werd meteen paniek. Hij brulde, sprong op mij af, ik bleef staan en groette stoer. Hij sloeg me haast mijn hoofd af, het was die andere leeuw zijn broer. Het is in de wereld zo gelegen, weet wie komt de ander tegen, net als je denkt, zie hem nooit meer. Wie staat er op een rempeltje, dat toch weer op je drempeltje, juist ja. Kijk maar, dat dametje, dat kind of die meneer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Ons gingen beren jagen, eens in den wilde west. Wij konden echt niet slagen, die beer was niet zo best. Toen mij er een wou vangen, gaf mij die beer een veeg. Een oorveeg, nou mij dachten, die willen mij wel kwijt. Ons stapte 10 jaar later, naar dierentuin een keer. Wie zwaait het wild geschater, diezelfde oorveegbeer. Is in de wereld zo gelegen, de een die komt de ander tegen, net als je denkt, zie hem nooit meer. Wie staat er dan van rempeltje, dat toch weer op je drempeltje, juist ja. Kijk maar, dat dametje, dat kind of die meneer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Eens was ik echt een stakker, ik snakte naar gebak. Ik at vlug bij een bakker, 10 tijdjes met gemak. Ik kon geen cent betalen, dus nam ik de benen snel. Hij kreeg me niet te pakken, dat kunstje lukte wel. Maar na 1 jaar of 9, ik stapte door Den Haag. Kwam ik die bakker tegen, kreeg ik toch nog een pak slaag. Het is in de wereld zo gelegen, de een die komt de ander tegen, net als je denkt, zie hem nooit meer. Wie staat er op een rempeltje, daar toch weer op je drempeltje, juist ja. Kijk maar, dat dametje, dat kind of die meneer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou
ja, haha, die zit ons op nou na. Dat smaken erg verschillen is eigenlijk niet zo gek. De een zou braadworst willen, een ander vis of spek. De derde houdt van bami, een vierde snakt naar friet. Daar kun je over praten, maar vechten zeker niet. En als het toch haast misgaat, men ruzie toch een keer. Volg dan een keertje mijn raad, eet samen eerst een peer. Het is in de wereld zo gelegen, een die komt de ander tegen. Net als je leuk, zie hem nooit meer. Wie staat er op een rempeltje, dat toch weer op je drempeltje? Juist ja, kijk maar, dat dametje, dat kind of wil en weer. Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na? Nou ja, haha, wie zingt ons dat nou na?